Dit is bespreking van de eerste 11 regels van de Aeneis van Virgilius. Virgilius vertelt daar hoe de held Aeneas op zijn tocht van Troje naar Italië enorm veel ellende heeft moeten doorstaan. In deze video bespreek ik de eerste 11 regels van de Aeneis van Virgilius. Links staat de Latijnse tekst, rechts de vertaling. Die vertaling, dat is een erg letterlijke vertaling. Ik heb zoveel mogelijk de volgorde van de Latijnse woorden intact gelaten. Wat in dit programma niet kan, is dat je de versregels intact laat. Dus die heb ik aan de linkerkant in het Latijn door elkaar gegooid. Voor de inhoud daarvan maakt het niet zo gek veel uit. Het eerste woord van de Aeneis is arma, dat zijn wapens, letterlijk, hier vertaald met krijgsdaden. Arma virumque en de man, cano bezing ik, canere is zingen, met een leidend voorwerp bezingen. Dus de Aeneis gaat over krijgsdaden en een man. Die man is natuurlijk Aeneas, de krijgsdaden is wat hij met name doet. Dan kun je Troja niet in het Nederlands op dezelfde plek laten staan. Van Troje, maar het gaat, je moet in het Nederlands eerst qui vertalen, de man die, primus, als eerste, dan staat het werkwoord daar, die als eerste kwam, waar vandaan ab oris, en daar hoort dat Troje bij, vanaf de kusten van Troje kwam die Italian, een accusatief is van richting, naar Italië. Daar kwam die naartoe, Laviniaque littora. En naar de kusten van Lavinium. Lavinium, dat is een stad in Italië die later door Aeneas, dacht ik, gesticht zal worden. Dan hebben we overgeslagen fato profugus. Profugus is voortvluchtig, op de vlucht. Die man was op de vlucht door het noodlot. En dat noodlot dat kun je ook eventueel lezen bij Venit. Dus de man die als eerste vanaf de kusten van Troje naar Italië en de kusten van Lavinium kwam, voortvluchtig door het lot. Multum, veelvuldig. En dan dat ille, dat is een herhaling van die man. Dus hij hier vertaald met een man. Hij is eigenlijk multum. Et terisjactatus et alto. Et betekent zowel als. Daar hoort dat bij dat jactatus geslinger, daar hoort dat multum bij. Dus veel geslingerd, et terris, et alto, zowel op aarde, in het Latijn meervoud, dus op de landen letterlijk, en op het diepe. Altum, altus betekent diep of hoog. In dit geval bij Virgilius bijna altijd staat dat voor zee, op het diepe. Dus geslingerd, heen en weer geslingerd. Dingen leidende, zowel op het land als op zee. Wie door het geweld superum, superi, dat zijn hemelgoden. En de uitgang oem is hier hetzelfde als de uitgang orum. Dat komt in poëzie vaker voor. Dus door het geweld van de hemelgoden, saivai memorem iunonis op Iram. En vanwege de woede. En die woede die is memor, letterlijk onthoudend, de onverzoenlijke woede Junonis van Juno. En van Juno wordt gezegd dat ze Saiva is, de vreed. Dus daar worden twee oorzaken genoemd, waardoor Aeneas heen en weer geslingerd wordt op aarde en op zee. Namelijk het geweld, door het geweld van de hemelgoden. En misschien met name vanwege de woede van de vrede Juno. Multa, veel quoque, dat et, dat verbindt jactatus, dit jactatus met passus. Passus betekent geleden hebbende, van het deponens pati. Veel ook geleden hebbende, quoque ook, dat staat daar. Veel ook geleden hebbende, bello, in oorlog, in een oorlog. Doem met de conjunctivus condere, het betekent totdat. Totdat hij stichtte, urbem, één stad, en gezien de conjunctivus hangt nog steeds af van dat doem, en totdat hij naar binnen bracht de goden
In Latium, met die goden worden de huisgoden bedoeld, de penates, de huisgoden van Troje. Genus unde, dat genus, dat moet je weer even naar achteren vertalen. Unde, waar vandaan, letterlijk. Waar vandaan komt, dat komt, dat moet je aanvullen, staat in de vertaling ook tussen haakjes. Van waar afkomstig zijn, van mij, wat mij betreft ook. Het genus Latinum, het volk van Latium. De Albani patres en de Albaanse vaderen. Alba Longa is een andere stad die Eneas en zijn nakomelingen in Italië zullen stichten. Patres, dat zijn vaderen, dat zijn senatoren, dus de leiders van een stad. Van waar afkomstig zijn drie dingen: het genus Latinum, het Latijnse volk, het volk van Latium, de vaderen van Alba Longa en de Moenia, de muren, letterlijk Altai Romai, van het hoge Rome. Dat Altai is weer eens een voorbeeld van een analoge. Letterlijk is natuurlijk niet Rome hoog, maar die muren. Dus het hoort grammaticaal bij Roma. Ik heb het daar ook bij vertaald. Maar naar de betekenis zijn natuurlijk de muren hoog. Korte inhoud van de Aeneis. In de tweede helft van de inleiding, eerste 11 regels, roept Virgilius de muze aan, zoals dat te doen gebruikelijk is in een epos. Muze wordt letterlijk aangesproken, breng mij in herinnering, memorare is in herinnering brengen, mihi aan mij, dat is dus de dichter, Virgilius. De oorzaken, de redenen, quo numine laeso, dat is een ablativus absolutus. Letterlijk door welke goddelijke macht gekrenkt zijnde, dus de redenen, door welke krenking van haar goddelijke majesteit, heb ik vertaald. Of, ve, achter dat quid betekent of en dan letterlijk wat, over wat verdriet hebbend, wat betreurende. Dus noem mij muze de oorzaken, door welke krenking van haar goddelijke waardigheid of door verdriet waarover. De regina deum, hier heb je weer die genitivus meervoud op oem in plaats van orum. De regina deorum, de koningin van de goden, dat is dus Juno, die ook, even kijken, daar al genoemd werd. De koningin van de goden, en dan moet het werkwoord staat daar in poelerit, helemaal achteraan in het Latijn, maar dat heb ik nu zo langzamerhand in de vertaling wel nodig. Dus muze, zeg mij welke oorzaken er waren, waarom de regina deum, de koningin der goden, heeft gedwongen, leidend voorwerp is een virum, een man heeft gedwongen om te volveren, om door te maken, letterlijk te wentelen, tot zoveel casus, accusativus meervoud, vierde declinatie, zoveel lotgevallen. Dan houden we nog één ding over, namelijk in signem pietate. Dat hoort bij die man, een man in signem, opvallend door zijn plichtsbetrachting. Dus even hernemen, muze, breng mij in herinnering de oorzaken, de causa's, door welke goddelijke majesteit geschend zijnde of wat betreurende, de koningin van de goden, een man, opvallend door zijn plichtsbetrachting, heeft gedwongen in poeleriet zoveel lotgevallen te wentelen, letterlijk door te maken. En dan met een ascendeton hier en zoveel inspanningen naartoe te gaan, letterlijk te verrichten. En de inleiding stopt met een, wordt afgesloten met een vraag van de dichter. Tantai irai hoort bij elkaar, hyperbaton. Ne betekent dat dit een vraag is, een werkwoord staat er niet in, je moet sunt aanvullen. Zijn er dan zo grote woedegevoelens, hè, dat is een poging om het meervoud van ira te vertalen, letterlijk aan hemelse geesten. En zijn aan heb ik vertaald met hebben. Hebben hemelse geesten, harten, dan zo grote woedegevoelens. En dat slaat natuurlijk op de woede van Juno. Kan Juno zo boos zijn dat, dat zij een man die toch in signem is pietate, opvallend door zijn plichtsbetrachting, dat hij zoveel ellende moet meemaken.